Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 15 februari. Een woning aan de Verdistraat in Terneuzen is vrijdagavond volledig verwoest door brand. Het vuur is volgens de politie ontstaan in de keuken. Bij de brand raakte niemand gewond. De brand werd rond 20:30 ontdekt. Bij aankomst van de brandweer sloegen de vlammen aan de voor- en achterkant uit de woning. De naastgelegen woningen liepen alleen rookschade op en werden door de brandweer geventileerd. Ik geloof in jou. Nog even de stem opwarmen thuis en dan is het zover. De 63-jarige Leni Huig uit Boerenhol mag auditie doen voor de Passion. Dat kan dankzij haar pleidooi om de leeftijdsgrens te schrappen. Ja, leuk natuurlijk, want daar hebben we voor gestreden. Eerst was 45 en toen was de verontwaardiging over de leeftijd eigenlijk. Van waarom zouden wij minder zingen als iemand van 30 of zo. Vandaag greep ze daarom haar kans samen met haar dochter. Ze moesten naar Terneuzen voor de auditie en hadden geen verwachtingen. We hebben zoiets van, we zien wel. Want ik denk, ja, mede door die leeftijdsgrens natuurlijk is het aanbod veel groter. Dus we hebben onszelf wat dat betreft wel moeilijk gemaakt. Heel veel succes en wijsjes. De auditie duurde een half uurtje waarbij de auditanten in groepjes van 20 zongen. Daar mochten we niet bij zijn, maar we vingen de dames achteraf wel op. Bij het alleen zingen was ik toch wel een beetje aan het trillen, maar ja, het is een ervaring op zich. We hebben genoten en we zien wel. Volgende week ergens horen we of we wel of niet mee mogen doen. Ja. Alles komt, alles komt, alles komt goed. Er moet iets gebeuren met het voormalige laboratorium van het waterschap in Sluiskil, vindt de dorpsraad. Het pand staat al jaren leeg en het verloedert steeds verder. Ja, het gebouw staat inderdaad leeg. Alleen het gebouw is wel vrij toegankelijk voor iedereen. Het gebouw is niet afgesloten. Als je binnen in het gebouw komt, dan is het geheel uitgeleefd. Het is geheel gestrept, metaal eruit gehaald, de plafonnen zijn eruit. Er leven zwervers in. Er wordt vuurtje gestookt binnenin. Uiteindelijk is de hele veiligheid heel erg in gevaar. Dit vinden we zeer triest en dit is gewoon een doorn in het oog voor alle inwoners van Sluiskil. De eigenaar, die het pand 25 jaar geleden kocht, wilde hier een woonzorgcomplex bouwen. Maar omdat het plan niet aan de regels voldeed, weigerde de gemeente Terneuzen een vergunning. 3 jaar geleden gaf de Raad van State de gemeente daarin gelijk. De gemeente Terneuzen laat weten dat ze de eigenaar verschillende keren op zijn verantwoordelijkheid hebben gewezen. Maar het gemeentebestuur kan de eigenaar van een gebouw niet dwingen om een gebouw te slopen en ook niet dwingen om met een beter plan te komen. De voorzitter van de dorpsraad heeft wel een advies. Of afbreken of een plan realiseren. De eigenaar heeft niet gereageerd op vragen van Omroep Zeeland. Bijna 400 senioren vanuit heel Schouwen-Duiveland trokken vandaag met de bus naar Burghaamstede voor het gratis evenement Goud voor Oud. Corrie Konings en Danny de Munk waren de publiekstrekkers, maar dat is niet het belangrijkste doel van het feest. Als ik door Burghaamstede heen loop, mensen die me aanspreken van oh, wij mogen komen en we zijn zo blij en we kijken er zo naar uit. Mensen zeggen tegen me, je bent een medicijn voor ons. Wij kijken weken uit naar dat concert en kunnen er nog weken op teren. Want ja, het is uniek in Zeeland, denk ik wel. Toch moest organisator Marcel Willemsen ook veel mensen teleurstellen. In de oude locatie in de sporthal waar we dat deden, daar konden we 1000 gasten kwijt. Alleen ja, daar hebben ze nu padelbanen gemaakt. Dus daar kunnen we niet meer terecht. Dus we hebben echt wel moeten loten om de mensen hier uit te nodigen. Maar de mensen die wel een kaartje konden bemachtigen, zijn blij. Heel erg. Ja, ik heb er heel veel zin in. Maar ja, het is ook schaatsenrijden vanmiddag. Maar dat zie ik vanavond in het late sportjournaal. Ja, dat is geweldig. Zulke dingen, je ontmoet weer nieuwe vrienden en je kent het dus. Alles bij elkaar is natuurlijk iets wat tof, ja, een geweldig evenement is. Voetbalclub Hoek blijft ook na dit weekend koploper van de 3e divisie. De Zeeuws-Vlamingen wonnen op eigen veld met 5-1 van VVSB. Het eerste doelpunt valt na 10 minuten. Op aangeven van Silvio Hagen kopt Kevin Hebbelink binnen. Maar het wordt al heel snel weer gelijk. 5 minuten later is het de ploeg uit Noordwijkerhout die scoort.
Schot van Ricardo Kuivenhoven verdwijnt achter Finn Murren en dan is het dus 1-1. Hoek wil graag als koploper ook de periodetitel winnen, maar dan moet het ruim winnen van VVSB. Halverwege staat het 1-1, maar na een uur spelen wordt het 2-1. Het is verdediger Gertjan Martens die raakkopt namens Hoek. Dan dus opnieuw de voorsprong. Nog geen 3 minuten later valt de beslissing. Hier is het Kevin Hebbelink die naar de achterlijn gaat. En bij de eerste paal weer Martens als een echte spits. De derde Hoekgoal. De Zeeuws-Vlamingen op weg naar de volgende zege in de titelkoers. Genoeg voor de tweede periodetitel zal het niet zijn, want concurrent Meersen wint. Hier nog wel de vierde Hoekgoal. Jarno Leon schiet van randje 16 binnen. Maar het mooist blijft tot het laatst bewaard. Hier het doelpunt van Lars Wantens. Hoek wint met 5-1 van VVSB en blijft op titelkoers in de derde divisie. Ja, de start van deze zaterdag was koud na een nacht met lichte vorst. We hadden wel te maken met flink wat zonneschijn, maar in de loop van de dag kwam er wel meer bewolking opzetten en kreeg de zon het toch een heel stuk moeilijker. Bleef wel de hele dag droog vandaag en het was ook opvallend rustig weer met weinig wind. Nou, de temperaturen die kwamen vanmiddag uit rond de 4 graden en dat is nog altijd ruim onder de norm van 7 graden, wat normaal is in deze tijd van het jaar. Nou, vanavond krijgen we vanuit het westen te maken met een zwak front die voor wat lichte sneeuw kan gaan zorgen. Hierdoor kan het later vanavond en vannacht lokaal glad worden en er valt gemiddeld tot lokaal 1 centimeter sneeuw. Nou, in de nacht wordt het ook wel weer droog met later ook opklaringen. Gaat licht vriezen tot 1 of 2 graden onder het vriespunt bij een iets toenemende oostelijke wind. Nou, morgen is er flink wat zon, blijft het droog. Het wordt morgenmiddag 4 tot misschien lokaal wel 5 graden. En de oostenwind is wat meer aanwezig. Die zal dan matig zijn met een windkracht 3 tot 4. Nou, na het weekend is het op maandag nog redelijk koud met wel flink wat zonneschijn. Later in de week dan gaat de wind draaien naar het zuiden. Dan komt de aanvoer van zachtere luchtopgang en kan het donderdag misschien wel 12 graden worden. Vrijdag lokaal zelfs wel 15 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks dan ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Met onder meer waarom een boswachter nou zo blij is met veel gekapte bomen. Graag tot zo.